Een heel goede middag en welkom bij deze extra uitzending van Omroep Friesland. Hoeren, dan zijn we het weten. We het in 2018 culturele haardstad van Europa. Naast die stad er op Malta Valletta. Nou, dat wordt ongeveer nog een uur. Het kan ik wel wat langer worden, want we hebben heel dit zinstrijdige berichten. Die jury die komt aan in Amsterdam bij hoor. En de voorzitter van die jury, dat is Manfred Gallhofer, die komt uit Oostenrijk. Die zal uiteindelijk dan vertellen, en dat is de verwachting dat het ongeveer in 4 van plak financieel, zal die dus vertellen waar in 2018 de culturele haardstad van Europa wezen mij, naast Valletta. Het gaat dus om Ljouwert, dat is duidelijk. Maar er zijn nog 2 orensteden die ik nog maar door. Dat binnen Eindhoven en dat binnen Maastricht. Hier achter me op het Gouverneursplein is al een gigantisch feest aan de gang. Want iedereen die een beetje belutsen is bij die culturele haardstad, die wil je wezen. Die wil het maaimaaitje. Die wil jaren. Als Ljouwert inderdaad in 2018, dat is hoe 4-4 culturele haardstad wezen mij. We praten aan ze maar heel veel mensen die belutsen binnen die al jaren speakerhut ontwerp binnen om die status binnen te slepen. En door een goed oren weten we dat. In Amsterdam, in Felix Meritis, daar vindt die bijeenkomst van de juryplak. En daar is onder oren voor u verslagjouwer Andries Bakker. Heb je nu M&1 er ook voor het jullie? Juist wat anders? Nee. Nou, hij is er, dat wil ik maar zeker niet te zeggen. Ik weet het dat hij mij heeft. En dat is net het geval. Maar die verbinding dat maakt ze varen door. Want daar vindt het natuurlijk plak. Daar wordt verteld wat in 2018 culturele haardstad van Europa wordt. Ik vertelde al, het is een goed feest. Maar een hoop live muziek hier op het Gouverneursplein aan de gang. En alle mensen die het een beetje belutsen binnen bij culturele haardstad, die binnen daarbij. In de smorende hitte stiert daar onder oren Simone Scheffer. Ik heb geen idee wat je hem alle hier voor bepraat hebt. Want hier op het Gouverneursplein in Ljouwert wordt de sfeer er aardig inbracht. Maar al van een uur is muziek. Lekker multiculturele muziek, want dat is vanzelfs een van de thema's die bevolkingen van al die Europese landen bij elkaar brengen. En ook in je eigen regio. De sfeer begint er aardig in te komen. Doet weer om een uur bedrijf wie het eigenlijk nog wel aardig leeg. De vlagen hong nog op de kop. Dat weer even een iets flatelijker, maar die hing het nou weer goed. Maar nou gaan we zo stadig gewoon richting dat moment. Dat moment van die bekendmaking. Wordt Ljouwert culturele haardstad van Europa in 2018. Is Ljouwert ik Friesland? Ja, Ljouwert is ik Friesland. Deze prachtige jurken die hebben erbij, Monique. Ljouwert, is dat eigenlijk wel Friesland? Ja, dat is echt Friesland. Dat vind ik zo raar dat sommige mensen Leeuwarden nou niet Friesland vinden. Het is de hoofdstad van Friesland, juist. En dat zijn alleen volgens mij een paar Cambuur-fans en die moeten daar ook van genezen. Want de Friese vlag is voor ons allemaal, en zeker voor Ljouters. Nou, Ljouwert is Friesland, culturele haardstad. Dat wordt Ljouwert. Dat hoop je hier, maar zien al. En in Amsterdam denk ik dat de spanning heel wat oprint. Ja, want werden ze misschien net even slagen om verbinding te lezen met Andries Bakker, een van uw verslagjouwers daar in Amsterdam. Felix Meritis, dat is het zeer complex dat de jury aan ze bij elkaar komen zal. Dat is ik verteld weer zelf als Ljouwert, of die een van die 2 orensteden culturele haardstad werd. Andries Bakker, hoe is de stemming daar in Amsterdam? Ja, ik sta hier op het dakterras van Felix Meritis, het debatcentrum. En achter mij, als het goed is, ken je het zien, de Friese vlag op de Westertoer. Ja, dat is vanzelf wel een uniek feit dat je op zijn dag is joert daar de Friese vlaggen wapperen hebben, midden in het centrum van Amsterdam. En de spanning rint hier heeg op, nog een goede 40 minuten. En dan zullen we weten wat de culturele hoofdstad van Europa wordt in 2018. Eindhoven, Maastricht of Ljouwert. Nou, van elke delegatie heb ik ondertussen nog wat mensen sprutsen. Geen wit wat er aan taai is, want alle bidboeken zijn zo verschillend van elkaar dat elke inside van het kan alle kanten op. En hoe dichter we bij komen, hoe spannender het wordt. Maar wis is natuurlijk dat er haast 12 van de 3 steden tegen teleurstelt hier uit Amsterdam voortgaan zullen. En de donkere wolken die pakken hadden al hier boven mij van die 2 steden. Want het wordt haast een tonger en weerlocht, ik het zo goed zeg, want de donkere wolken komen hier daar. Maar het ontitiet blowen wij hier lekker op het dakterras en sjuggen wij vooruit op de street tussen de 3 steden. Oké, Andries, dank u wel. Daar van nou het dak dus van Felix Meritis in Amsterdam. Tjustere wolken, dus vertelde hij, Bob Amsterdam. De zin is hier in Ljouwert nog altijd. En als dat een goed voorteken is, nou, dat zal dan de komende 40 minuten duidelijk worden. Ik vertelde al, aanstonds komt die jury bij en hoor. Dat zal ongeveer om 11:05 wezen. Dan zullen alle 3 kandidaten, Ljouwert, Maastricht en Eindhoven, nog 1 keer een pitch doen, een presentatie doen. Die mag ik maar 3 minuten worden. Het zal net zo vreselijk vol meer om haken hebben, liek het mij. Want de jury
jury heeft natuurlijk uitvoerig de oude dagen en weken kennis genomen van de plannen die de Trijensterden hebben. Daarna, na die drie pitches, zal de minister van OCMW, Onderwijs, Cultuur en Wetenschappen, dat is mevrouw Bussemaker, een eerste reactie aan op die drie pitches en die drie plannen die de steden presenteerd hebben. En dan zal uiteindelijk het verlossende wet komen van de voorzitter van de jury, Manfred Gaulhofer. En die komt uit Oostenrijk. En het is niks met Nederland. Misschien wel maar de plan. En dan zal hij uiteindelijk vertellen... Hokkerstad in 2018 culturele haardstad wezen mij van Europa. Naast Valletta, de haardstad van Malta Saccalsai. Nou, de spanning rint hierop. Dat merk je hier op het plein. Het is heat. Het is klam. En de ontlading zal aanstonds hopelijk leren daar een hoop willen en vreugde. Hier bij me in uw stedelijke studio, zaten we die dan maar even omdoopt hebben, is de mem van de culturele haardstad, Anne Witske de Vries. Ja. Mag ik dat zo zeggen? Nou, dat mag zo zeggen, ja. En accepteer je dat dan ik? Ja, omdat het een mooi gevoel is. Het zit uit Jip en we binnen 4 jaar begonnen. Ja, toen ben ik begonnen. Ja, op mijn rappelkistje in het Natuurmuseum. En stadig om ben wij mogelijk losgaan hier in Ljouwert en Friesland. En nou just het wat het al hier losmaken had. En nou, dat is een geweldig gevoel. Even persoonlijk, hoe is het nou, Majo? Ja. Qua spanning. Nou, ik heb een soort Caribbean drumband in mijn hart. Dus dat roffelt er enorm. Maar takelijk ben ik echt wel heel rustig. Omdat ik weet dat wij het beste dienen hebben wat wij kunnen. We hebben net een misslag maken. Fantastisch bidboek. Hele mooie juryvisite. Een geweldige presentatie. Juster, maar dat team van u is wat natuurlijk super in elkaar zit. Dat heb ik echt goed gedaan. Ik heb echt net een misser erin. Ja. En dan is het onze jury. Maar wij hebben echt het beste jongen van wat we kennen. En nou ja, dan kun je net verliezen. We hebben in elk geval dat Jimmy en Bears die hebben. Laten we even kwart naar een filmpje zien, maar daarin de vastkieders. Hoe dat eier Safir komen is. Op zo'n december is er een stedencommissie en daar mag ik insprutsen worden. De debutière had een brief gestuurd ondertekende door bekende Friezen die het voor de culturele haardstad binnen. Een vreemdelist. En ze uit de provincie bij 100% het tekenen. Klinkt het Rusland wel. En dan de stemming over de culturele haardstad. De stemming is gesloten. Er zijn 43 stemmen uitgebracht, waarvan 29 voor en tegen 14 is het aanvaard. Het was altijd al duidelijk dat het een stad moest zijn. En dat die een belangrijke rol. En in Brabant hadden ze dat al veel langer door. Want daar was in eerste instantie in de bos en is het uiteindelijk Eindhoven geworden. Ja, en u bent blijven volhouden dat het op de manier zou kunnen. We zullen het op een Friesk eigene manier wel even doen. Wij hebben een oorsesoors en we duggen het even oors. Ja. En het kon niet. En dat wist u toen ook al. We doen het samen met de provincie. Die heeft een aantal budgetten die ze beschikbaar willen stellen. Daarmee kunnen we voorlopig vooruit. We gaan dan de programma's verder maken. En dan zullen we zien, komt er ook geld vanuit het bedrijfsleven, vanuit andere instellingen. Het is een ambitie van Friesland. Ljouwert loekt dit van Friesland. En we zetten Ljouwert nou echt als centrumstad deel. En Ljouwert zal daar grif zien bijdragen onleveren. Eindhoven, Leeuwarden en Maastricht. Yes. Vanaf maandag is een soort militaire operatie, 7,5 maand, volgende ronde bidboek, dat gaat helemaal over de kop. Je gaat niet voor niets naar de finale. Hè? Dus, en dan weet je ook dat je weer als het ware aan het trainen moet om ook die finale te winnen. En wat ik vooral de laatste weken merk, die flow van de culturele hoofdstad, hè, dat wil iedereen gewoon winnen. Dus ik ben nog een beetje bescheiden, want de wedstrijd wordt nog gespeeld. Nou, dat was een mooi moment daar, op het Ceylon. Maar Albert Bonnema die dan zogenaamd spontaan optreden joeg natuurlijk. De jury weer erg onder indruk van je presentatie, Mandy. Ja, ze vond een prachtige visite. Excellent, hè, zei het Sir Jeremy. En dat zei er van alle sterren. Nou, hij weer wel echt. Hij vond het bijzonder, omdat wij... Ja, we zijn zo consistent, maar wat we in het bidboek ook aanjoen hebben, het wie echt meerskip. Dat viel dus bij de meesten. Het wie ontspannen en takelijk heel scherp op de Europese thema's. Ja. Nou, hoe Sir Jeremy en die andere juryleden er uiteindelijk over oordeeld hebben, dat jaren we dus dadelijk. We beginnen weer even in Amsterdam, want Andries, ik geloof dat de BM daar in Amsterdam behoorlijk begint te rijden, hè?
Ik neem aan dat ik beginnen kan, Erik, want de verbinding is hier nou heel min worden. Want het begint te regenen. Dat is juist de paraplu's hier bij u op het dakterras van Felix Meritis, het debatcentrum. En dat betekent dus dat we hier haast in gauw wijn moeten. Maar gelukkig kan ik nog even praten met directeur Oets Westerhof van de culturele haardstad in Ljouwert. Westerhof, ja, het begint te regenen. We hopen net dat het symbolisch is. Wie bent het beste tarret op meer waar in Friesland, toch? Je bent positief? Ja, zeker. Ik ben positief. Nou ja, in zo'n proces moet je er alles aan doen en dat hebben we niet. En voor de rest kan je net meer doen. Het blijft een jurybeslissing, dus het is nog gewoon spannend en afwachten. Alle drie steden hebben goede bidboeken, alleen nog het is het regen te vergelijken. Joost, je dus eigenlijk mijn gevoel van ik weet net waar ik aan tab ben? Nee, het mooie van de drie bidboeken is dat ze echt drie oren thema's onder water stellen. En dat betekent dat de jury echt wat te kiezen had. En dan gaat het uiteindelijk erom van wat wil de jury. Ja, je hebt heel veel zetten op de taal, Friese taal en cultuur, de regio ik. Heel een soort vertrouwen erin dat de Europese Commissie en de jury dat volgen zullen? Ja, zeker op Europese schaal is diversiteit in Europa een heel wichtig thema. Dus alleen nog al om die reden denk ik dat we een goede kans maken. Maar ook het natuurverhaal, het landschapsverhaal in combinatie met de sociale... Bij elkaar, alle drie delegaties, je praten wat met elkaar. Ken je dat gevoel omschreeuwen wat jou nou hebt? Ja, een heel soort succes en nou even nog een paar woorden Erik, want het randje dus, wij gaan naar binnen aan. Ja, het gaat net, maar de verbinding met Amsterdam helemaal zat wij het graag willen en zat je met stuurs waarschijnlijk ik graag willen zoen. In elk geval is het wel duidelijk dat het begint te regenen in Amsterdam. Nou, het is hier, het weet je ook wel aardig tjusten, maar dat zei helemaal niks, want we hadden natuurlijk besjoegen vooruit op de kansen die Ljouwert had. En we hadden burgemeester Kronen zei, ja, we hebben meer dan 50% kans. Hoe is het in jou erin? Ja, dat vind ik ook. Eindhoven is een hele orenbenadering als wat wij doen. Dat is echt cultuur, maar een grote zee en die keep je van alles in. Ja, trekken ze volle budget? Ja, wist. En nou ja, het is nou maar wij kiezen een jury voor, maar wij hebben het mooi de meesten die. Wij kennen Europa uitlezen onder meesten en dat is hartstikke belangrijk in deze tijd en ook in de komende jaren. Dat kent Maastricht ook heel goed, hè? Is Maastricht een belangrijkste concurrent? Nee, ik denk dat Eindhoven de belangrijkste concurrent is. Maastricht had het hem zelfs ingewikkeld maken, toch maar Duitsland en maar België geert te werken en er zitten hele ingewikkelde contracten onder die het net helder binnen. En in zekere zin is dit echt een technische wedstrijd, dus daar let die jury op. En wij denken Maastricht, prachtige stad, die heeft alles, maar dat is net wat in deze wedstrijd telt. Nou ja, dus de insiders denken dat het tussen Ljouwert en Eindhoven gaat. En zou dan het budgetverhaal uiteindelijk de terugslag aan kennen in positieve of negatieve zin? Want je kan niks zeggen, ja, zo'n stad als Eindhoven, zo'n regio als Eindhoven, 140 miljoen als budget. In Ljouwert nog geen 60 miljoen. Ze hebben al z'n volle die hoed net bij de krijgen? Nou, het gaat om waar had het meest nodig en waar kan Europa het meest leren voor de toekomst. En ik denk dat wij dan heel nieuwsgierig zijn. En ja, ik vind dat wij zo'n goed verhaal, maar die iepen meerskip deadline hebben. En we hebben juist nog een filmpje bij de jurypresentatie van Jordi Pasqual. Dat is de expert op het gebied van cultuur in Europa. En die zei in dat filmpje dat Ljouwert, Friesland een geweldig verhaal had met meerskip en dat dat heel relevant is voor Europa van de toekomst. Toch ging het net helemaal zonder slag of stoot. In het begin hadden we onduidelijk, is het nou Friesland, is het nou Ljouwert? We hadden steerlid Auke de Vries intussen het Tweede Kamerlid. Jo, daar ik nog behoorlijk vinnig op interpelleren. Er waren in het begin ik was van, ja, is het nou een elitair feestje? Is het wel voor de gewone meesken? Wat kost het al wel net? Vooral die kosten. Het hier moeizame start. Ja, het is een hele moeizame start. Maar dat jet ik wel bij zo'n proces. Er best aan het pionieren. En er haast een dream, er was ergens heen. Maar er wist nog net correct hoe dat traject eruit komt te zien. En dat vind je helemaal uit. Heb je daar een beetje verzoen? Nee. Wat ik het mooie vind van uw proces is dat wij begonnen binnen in Friesland. En dat wie ik strategie. Hè? Wij willen beginnen met alle Friesen. Friesland als een soort metropool. En dan staan we gewoon naar die haardstad tawerkje. En ze hebben het ook dien.
En achteraf is het, we gaan een soort leeronderwijs, want er is van alles misgang en er zijn mensen weer uitvallen en nieuwe mensen bijkomen, maar dat jet er alle bij. Maar wat zo mooi is dat nou juist dat het van een mens worden is. Hè? Dus dat draagvlak, dit is net cultuur, maar grote zee. Dat jest hier, dit is van elke keer. Nu komen de mensen naar de stad, die is het oors net zeerst. Nou, en dat is nou precies wat wij graag willen. Nou, dat kan inderdaad wel ontwoord worden. Als we staan naar boeten joggen. Het is, Michael zei, zwart voor de meesten. En het is nog droog, het is zelfs smoorhiet. Krijgelijke hiet als hier ongeveer. Simone Scheffer, die heeft een van de vele vrijwilligers bij de microfoon. Nou, hier op het Gouverneursplein komt het feest er heel niet meer in. Jelle B. die stiet nu op te treden. Het woonskip het je vanzelfs al hoe het plein skalt. Het waard massaal mooi zongen. Dat jet ik echt bij Ljouwert. En ja, wat is het thema van Friesland, van Ljouwert? Dat is de mierskip. Die mierskip die moet het aan het maaitje als Ljouwert culturele haardstad wordt. En als je toen mierskip hebben, zo steer je de echte mierskip. Iqbal Aslam. Waar kom je in waai? Uit welke week? Nou, die mensen hier komen allemaal uit de Vrijheidswijk. Ja. En wat heb je hem voor dat culturele haardstad dienen? Nou, ik niet alleen, maar heel veel mensen inderdaad. We hebben van alle kanten ook al bezig geweest om wat kleur erbij aan te brengen. Om mensen van alle kanten ook wel mee te betrekken. Dus ik hoop vandaag dat we gewoon echt een resultaat hebben. Ja. Wat maakt het je zo enthousiast voor dat culturele haardstad? Nou, ik denk als u hier even om me heen kijkt, dan... Nou, dit is hem. Ik zie pretoogjes. Ja, we hebben een geweldige tijd. Dus, en ik zie ook wel dat zoveel mensen zin in hebben. Dat is gewoon geweldig mooi. En van alle kleuren en van alles wat. En hoe wie dat om die week, om die bewoners enthousiast te krijgen? Nou, fantastisch. Kijk, ik heb het niet alleen gedaan natuurlijk. Hè. We hebben met heel veel mensen samengewerkt. Om ook wel echt even iedereen erbij te betrekken. Dat is het allerbelangrijkste. Dat iedereen ook wel voelt dat het ook wel voor hun is. Dat hele idee van Ieper Mierskip, ja, dat is voor ons allemaal dus, ja. En zijn al je t-shirtjes om met dancers? Dat zijn van de Vrijheidswijk, de danceclub. Van de kinderen van de Street Dance Club. Dus ja, die zijn er wel. Ik wil een doenske, kennen ze dat? Ja, dat zou wel kunnen, ja. Zal je hem even een doenske doen? Even laten, jong. Kom maar op, een dansje voor de culturele hoofdstad. 3, 2, 1 en hey ho, let's go. Dansen! Jaha! Ja, nou, dat wakker doen ze dus op het Gouverneursplein. Het is al je culturele haat. Het is allemaal Leeuwarden 2018, maar het is Leeuwarden Ljouwert. Ik praat hier met Jan-Wieske de Vries, deputaire van cultuur en eigenlijk de loeker van dit hele project. En nou ja, binnen Jelloeren weten we wat dat succes opleveren het. We inspreken over de moeizame start. Daar mag ik eerlijk in wijzen. Het op enig moment het er een kantelpunt was. Dat mensen dus kennelijk toch inzegen dat Soerwijze net echt de waai vooruit is. Nee, dat klopt. Want dat wie in het begin was. En nou, stadig kwamen er ook oren mensen die er mee aan de gang. En vooral jonge mensen, jonge makkers hier uit de stad waaien, uit Friesland waaien. En toen kreeg het in één keer een hele frisse impuls. En toen had het even zo'n moment gehad dat het een soort clash liep tussen de oude generatie en de nieuwe generatie. Dus daar ben we echt maar kort doorheen gegaan. En doe op het moment dat Ljouwert on boord stapte, want hij had het heel lang zien onhangen. Ja, zwaar genoeg maken, dat Ljouwert maait van woord. Ja, wat Ljouwert ziet in een ingewikkelde discussie met Parnas en met bezuinigingen. En de timing die zijn heel lastig. Dus dat had een skoft worden. En bezuinigen op cultuur in Ljouwert en tegelijk miljoenen steken in het project waarvan je net eens weet dat het er ook is. Ja, dat is het verhaal. Maar tegelijk had Ljouwert een soort investeerd in cultuur. En ik Parnas omvormen tot naar voren waarbij het nog meer bij gebruik moet kunnen van cultuur, educatie. Dus dat is al je nooit de plak van. En doet Ljouwert in één keer ervoor gong. En Vet Corona had er een fantastische rol in spelen. Ja, toen ging het vleien. En toen hield ik iedereen in de gaten. Ja, dit keer wat worden, we hebben wat in handen. En ja, we staan erachter. Dat soeren, dat cynische, dat van het wordt er nooit wat. Dat is typisch Leeuwarden, typisch Fries. Je bent een echte Friesin, daar heb je op verzoen. Nou, weet je, het is gewoon lange baan rijden. Hè? Het is een overstedentocht. En die heb ik zelf uitrijden in zo'n jotte. Dus ik weet hoe het is om Tjernewini in te burgen. Maar dan moest je wel, dat heb ik echt geleerd, lange adem, haar incasseringsvermogen. Als je echt denkt van, dit is de moeite waard. En dan op een bepaald stuit, als het dan de vonk oerslijn is, nou dan gaat het vleien en dat just hier
wat er echt nog goed het laatste weken groeit is. Hè. Dus wij hebben dit proces nodig gewoon om op dit punt te komen. Dus we moeten heel diep gaan, blijkbaar in Friesland. En dan, dan zijn we er al hier. Nou ja, het mat al je nog. We weten het. Tjen Vierwissel, de voorzitter van de jury, bekend maakt welke van die treien dus culturele haardstad wordt in 2018. Dat gebeurt in Amsterdam. En daar is nog altijd dus verslagjouwer Andries Bakker. Ja, en ik ben al binnen, Erik. Ik sta in een zuilzaal. Dit is de belangrijke zaal. Daar Azen over een minuut of 24, denk ik, de winnaar bekend wordt. Waar de Europese hoofdstad in 2018 wordt. Ja, we moeten nog even wachten. Het officiële gedeelte begint direct. De gelegenheid om even te praten met Nienke Laverman, lid van de delegatie. Nienke, ja, hoe is het voor jou om te wachten? Hakje met we juist het is super warm. Ja, ik wil toch echt wel weten. Op een gegeven moment is het wel een beetje kleer, maar de kriebels. Maar nog steeds een goed gevoel. Dus, want dat goede gevoel, waar uit het op niet? Waarom heeft dat? Ja, dat weet ik niet. Maar dan waar ik van de morgen maar wekker en dan hier we juist dat ik me aansluiten. We hebben gewoon de presentatie deel zetten, zodat we dat doen. En ik vind dat we een heel sterk bidboek hebben, wat ik waarom je het van verschillende juryleden. Dus wat dat betreft is het er. Maar je weet natuurlijk net wat de orensteden in petto hebben. En er is afhankelijk van de mensen die het nou een mening hebben. Dus maar het gevoel is gewoon goed over wat wij leveren hebben. Ja, er kan maar hier winnen uiteindelijk. Hier wint van heel 4 kam. Is het gevoel aanwezig van, nou mochten we het zelfs net worden, dan nog hebben we er alles om dien? Ja, en dan hebben we al een heel soort maar woon, maar dit proces. Er zijn wel groepenmaker in gesprek aan, er zijn wel projecten die al in ontwikkeling binnen en die sowieso trok in en met sowieso hele mooie dingen uitkomen gaan. Dus dat is natuurlijk, dat is al winst. Dat is al, en de energie die het losmaken gaat in de organiseren, als je hoe die groep mensen hier onwerk gaat, nou, dat is wel geweldig. Hè? Daar word ik al helemaal warm van. Dus dat is er al. Maar ja, het is gewoon echt een motor nog. Als we dit worden, dan kan er echt gang achter zetten worden. Dan beginnen zoveel mooie dingen kinderen gebeuren. En dat schukkelt uit. Je bent al vanaf jouw jaar. Dus dat is al haast een oren. Ja, spannend. Ah man, het is de hele dag. Het zijn weer rare dagen dit. Dus ik hoop nou dat straks net te lang er nog omheen draaien. En dat het maar op een gegeven moment het hege eruit komt. En dan weten we het in ieder geval en dan kunnen we verder. Nou, wacht je mooi in. Ik wens je een heel soort succes, Nienke. Ik kom even een jongen die nog staan, want dat was al zo. Het officiële moment, dat is dus 16.48 stiet in het draaiboek. Altijd ik slagen, dat weten we zelf net. Dat hing het ik weer van de minister Bussemaker al. Eerst komen er nog kwarte bits van alle 3 steden van 3 minuten. Ik heb begrepen dat burgemeester Vet Kronen dat was heel mooi uitvest. Ze doen beide die bit. En als het net mooi, dan zullen we in de kronen dat we hier kuier gaan. Dat wacht je wel al. En daarna, ja, Nienke, we wachten het mooi daar al. Wordt Ljouwert, die culturele haardstad in 2018. Spanning, spanning. Dat is het goede woordje. Ja, spanning. Spanning heeft ik wel weer een stukje vertrouwen. Als ik het station daar in Felix Meritis. In elk geval bij Nienke Laverman, een van de mensen die tussen als promovant, als artiest, maar die het in het geerstal van een soort van de plan die het deel aan binnen in het bidboek. Het bidboek trouwens dat hier vanmiddag uitdeeld is, onder een aantal rielsleden, een aantal steertleden. En ik geloof dat iedereen dat bidboek krijgt, dat wie nog geheim. Dat is het dan dus net meer. Simone Scheffer is nog altijd op het plein, het gouverneursplein. Dat intussen groot vol stiert, maar meestal daar ken ik net een kiep meer bij, nevens mij Simone. Hè? Intussen groot vol stiert, maar meestal daar ken ik net een kiep meer bij, nevens mij Simone. Ja Erik, ik heb het gevoel dat het heel niet volle rint hier. En dan mag je het in Amsterdam rijden. Maar hier in Ljouwert rijdt het zinnenstrielen. En die zinnenstrielen die komen over ons heen. En ik hoor de wethouder hier in Ljouwert, Isabelle Dix, die er heel dol op gekleid is. Wat dachten we? We knallen erin. Nou ja, Leeuwarden en Friesland zijn natuurlijk een kleurrijke regio. Dus ik denk dat het van belang is om daar ook in deze zin vorm aan te geven. Zegt je in de 48, dan wordt het duidelijk, hoop je we. In Amsterdam rint de spanning gigantisch op. Hoe is dat bij de wethouder in Ljouwert? Nou, het is natuurlijk ongelooflijk spannend. En ik heb persoonlijk nog nooit iets meegemaakt dat zo spannend was voor mezelf, maar ook voor de stad en voor de regio en waar zo vreselijk veel van afhangt. Wat hing het er nou echt van maak je dat is heel concreet duidelijk? Weet u, als we het niet worden,
dan gaan wij al die dingen doen, of het grootste deel van al die dingen doen die in het bidboek staan. Dan hebben wij een samenwerkingsagenda van 850 miljoen euro samen met de provincie. Dat gaan we uitwerken. En dat wordt prachtig. Maar als we het wel worden, dan hebben we die spark van culturele hoofdstad. En u ziet het nu al, alleen de spanning van het feit dat we het zouden kunnen worden. Wat er in Leeuwarden mensen gebeurt en Friese mensen gebeurt. Die dynamiek, die vitaliteit, dat is wat culturele hoofdstad teweeg kan brengen. En daarom vind ik dit van ongelooflijk belang. Hoe heb je die dynamiek ervaren? Want de opstart weer best wel dreig. Maar hoe het hem dat ontwikkelen in jouw eigen? Nou ja, wat je nu ziet is van een tamelijk ingewikkelde situatie, als ik het zo mag zeggen, zijn we gaandeweg naar iets gegroeid waarbij steeds meer mensen zijn aangetakt. Bedrijfsleven, particulieren, kunstenaars, mensen, zal ik maar zeggen, overheden, gemeentes. En wat er gebeurd is wat mij betreft eigenlijk, want ik ben natuurlijk geen Fries, ongelooflijk. Ik vind het echt heel bijzonder wat er hier gebeurd is, omdat de hele regio nu in de culturele hoofdstadstand staat. Iedereen wil dit nu heel graag. En dat is het draagvlak wat onder dit bidboek ligt. Het nut van de ontwikkelingen voor Friesland. Ja, dat kunnen we met culturele hoofdstad allemaal voor elkaar krijgen. Wat jou het? Ja. Waarom? Wij hebben het meest complete programma. Het is het meest doorvrocht. Er is het beste, denk ik, over nagedacht, durf ik zo wel te stellen. Wij hebben een programma gemaakt van onderop met iedereen dat bestuurlijk wordt gedragen, dat door het bedrijfsleven wordt gedragen, waarbij cultuur een belangrijke drager is om allerlei economische dynamiek in de regio tot stand te brengen. Ik denk dat ze in Maastricht erg in de cultuur zijn blijven hangen. Dat is ook heel mooi, maar wij hebben het veel completer gemaakt. En ik denk dat ze in Eindhoven met design en innovatie, dat is heel leuk, maar eigenlijk ook al een heel klein beetje geweest. Ik denk dat Leeuwarden het bidboek samen met de regio voor de toekomst heeft geschreven. Dit is van het volk. Zal we eens even jaren, want ik ga even experimenteren. Dat plein is hier helemaal vol. Wat jou het culturele hartstad? Nou, dat is jury wie dan wie we bin, maar ik moet er toch wat kritischer in wijzen en zeggen dat dat de jury net is. De jury komt aan zijn bij hoor. En het is, nou, waar ben we? Haast die alweer 4. We gaan dus naar Amsterdam en dan zien we het verlossende wat de wijk rijdt. Nadat de treien ster nog een keer een bid die hebben en natuurlijk nadat de minister van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap, mevrouw Bussemaker, haar reactie daarop doen heeft, dan zal het verlossende wat komen. 16 uur 48 staat in het draaiboek, maar ja, het draaiboek nog steeds ik zo vreselijk vol meer op een dag is. Maar dan zal Manfred Galhofer in principe vertellen waar van die treien Maastricht, Eindhoven of Ljouwert de culturele haatstad worden in 2018. Ik realiseer me hoe spannend het is voor de deputaire. Maar laten we nou eens even de vriendje dat we het net worden. Ja. Wat krijgen we dan? Dan hebben we nog woon, vind ik. Maar het is wat je al hier stiert. En dan gaan we plan B uitvieren, want we hebben zulke mooie dingen betocht in dat bidboek. We beginnen in Amsterdam. Wow. We zullen het jaren. Ja, begin jongens. Ik ken een kwart even. Ja, we kennen hier zien dat het aan het begin gaat. Er wordt al officieel het woord in. Dus ik zal even heel zachtjes, heel kwart even. Barma's de Vet Kronen en Oets Westerhof zit ik een broederlijk Njonkelkoor. En Nienke Laverman, hier krijgt nog een mooie hoorn op het schouder van Sietse Pruksma ter ondersteuning. Want de spanning in de Friese delegatie rent nou echt op. Want het officiële programma zal nou beginnen. Dus we kijken nou een oor naar de man die het programma openen zal. Panel of experts, both in their own towns as well as here in Amsterdam. Now, the panel has come to a selection of one city, and this will be announced at the end of this program. Very short program, I have to say. So I'd like to welcome you all and to give you an overview, short overview for the coming half an hour. First to speak is Mr. Karel Bartak, Head of Unit Creative Europe at the ja, er wordt dus een kwart uitlezing over wat het komende jaar ongeveer daar in Felix Meritis inhouden zal. Een soort draaiboekje wat er, nou, dat heb je eerder in de seizoen al vertellen kennen. Dadelijk, dus de treien ster nog één keer maar een kwarte pitch. Daarna de reactie van de minister Bussemaker en dan uiteindelijk de voorzitter van de jury die het vertellen zal. Hokkerstad, de culturele haatstad in 2018 wijzen zal. And obviously this presentation has no influence whatsoever on the outcome of the competition because it's already been made. Okay, so the order we will follow is as such.
Leeuwarden, Maastricht. And also, this is no reflection whatsoever of the decision, because this is just the order of the presentations they were giving to us. After these 3 short presentations, Minister of Culture, Mrs. Bussemaker, will briefly reflect on the bids and explain the procedure of the competition. And lastly, the moment you've all been waiting for, the chairman. Ja, intussen hebben wij het beeldcontact bij Amsterdam-Verlem, maar het is weer weer om. Dus we doen wat we kennen. Het is technisch net altijd lekker makkelijk. Ultimately announce who will be the European Capital of Culture in 2018. After Mr. Gauwhover's announcement, there will not be a plenary question and answer session. The 3. Yeah, remember last year? The 3 cities have arranged, or some of the cities have arranged separate rooms here in the building in Felix Meritis, where there's room for interviews, one-on-one mostly. And our colleagues will be here to guide you if you need to go to one room or the other. So thank you for your attention. I would like to welcome Mr. Karel Bartak now for his speech. Thank you. Ja, dat bieden dus de inleidende plichtplegingen. There are not many European activities or European initiatives of such popularity and such importance as the European capitals of culture. And we are very happy that we can not only continue with this tradition, which is going on already for 28 years, and we are going to have the 30th anniversary of the first capital in 2015, that we are making this, let's say, more and more profound, and that we are continuing with having European capitals of culture not only in the under the next program, which is going to start in 2014, but we are now preparing a legal basis which will bring us up to 2033 at least. So we have a good perspective, so continuing with this endeavor in the years to come, because of demand. We have had several European capitals of culture who have immensely developed their cultural capacity, their social, their economic development has been De man die je nou Sjogge en Jerre is Karel Bartak. Hij is lid van de Europese Commissie. Hij vertelt dus over het fenomeen culturele haatstad. Dat is een verschijnsel dat hem al een hulskof afspeelt. De eerste keer dat er een culturele haatstad uitroepen was, dat wie in 1984, dat wie de stad Athene. En omdat die het 2000 hield dit één stad, culturele haatstad West. In 2000 ben ze maar begonnen om toen jochen steden zat te benemen. Dat wie natuurlijk een beetje het millennium-idee. En zo'n die hield hij die culturele haatstad binnen. De laatste keer dat in Nederland culturele haatstad dat wie in 2001, dat wie de stad Rotterdam. En nou dus in 2018 de volgende Nederlandse stad. En dat we dus of Eindhoven of Maastricht of dus toch Ljouwert. Dit is dus Karel Bartak van de Europese Commissie. I simply feel that if one of the cities is selected, it is that perhaps the criteria as they are set up in the legal basis, that means the European dimension and the citizenship dimension, have been better followed. But all 3 programs are very good, and I would be very glad that, as it happened so often in the past, all the cities continue with the momentum they have gathered. They build up on the effort which has been done over the last few years and continue and create an excellent cultural program anyway, despite the fact whether they are the winner or not. Hij zei dus eigenlijk dat Water uiteindelijk als winnaar uit die strijd komt van deze 3 steden. Dus binnen alle winnaars. Beetje de Olympische gedachte. Maidwan is en Safir komen is misschien hartstikke belangrijk als het winnen. Ik vind het dat er in de 3 steden zou het toch. Want ja, ze willen natuurlijk alle 3 winnen. En Ljouwert wil dat misschien wel het allermeeste. The opinion of the European Parliament, then the Council, I presume in May of next year, the culture ministers will decide about the European Capital of Culture in the Netherlands in 2018.
So that's all from my side. Thank you very much. I would like to thank above all the Dutch Ministry of Culture and our colleagues Dutch Culture for the excellent preparation and the excellent organization of this selection process. And I wish all the best luck to all the 3 cities involved. Thank you. Dat die detailjochting dus van Karel Bartak, lid van de Europese Commissie. Hij heeft cultuur in portefeuille. En we krijgen nou de 3 pitches, de 3 sterren die maar nog één keer vertellen in 3 minuten tijd. Waarom had zij vinden dat ze culturele haatstad willen maken in 2018? To present once again Eindhoven as candidate for to be capital of culture in Europe in 2018. The experience to be artistic director of that campaign changed not only my approach to art and culture, it changed my life. In Eindhoven, I found a new mentality which embraces change, collaboration, open source, co-creation. The newest technologies find their application in design, in visual art, in architecture, as well as in the commercial domain. Eindhoven is known for Philips, for ASML, but also for the Van Abbe Museum, het Parktheater, the Design Academy, to name just a few institutions. They are committed, all of them, to co-creation with each other, as well as with their public and their customers. That is why Eindhoven's candidacy, we think, is unique and offers a great chance to Europe, to ourselves. What I would like is that all of you experience what I discovered as the way forward to cooperate between various disciplines. I want all of you to experience what we have called the proeftuin method, just as I did these last 3 years. It brought so much energy to Eindhoven and its region. Eindhoven is a city of education, of business, which together with the city government already cooperate closely in what they call the triple helix. With our approach, arts and culture will become part of that collaboration. The nomination of Eindhoven as European Capital of Culture will achieve that. That is also why we very much need that nomination. Because Eindhoven is not mentioned. European Capital of Culture will change that. Eindhoven will become synonymous for a new European enlightenment, where various disciplines, including art and culture, will be faced with the problems of today and tomorrow. And it will form teams, we will form teams, to find answers and solutions which lead to artistic presentations in physical as well as in digital form, the proeftuin. And with that proeftuin approach, we aim to bring art and culture back into the center of society, just as it was the case in the Enlightenment, which was so essential for the creation of the European spirit. We know that our goal is ambitious, but we also know it's realistic at the same time. We have formed a platform to get these projects, these proeftuin projects started, and we can see the results already. But apart from these proeftuin projects, we will also produce events which have a much more predetermined content and outcome. Those we call the anchor projects, and they will fill the majority of our program. World Design Expo in Eindhoven and Helmond, for example, Jeroen Bos in Den Bosch, Van Gogh also in Den Bosch. We also engaged the assistance and support of some of the great artists of our time. A few names: Anselm Kiefer, Rem Koolhaas, Joep van Lieshout, Piet Hein Eek, and so on. Our bid is not only realistic because major artists will collaborate in proeftuin and anchor projects, also because the budget and the organization are already in place. 5 cities, as well as the province of Brabant, are fully committed to our approach, and they have pledged to contribute in total €100 million to the festival.
They have put their money where their mouth is. To conclude, Eindhoven, ladies and gentlemen, will change because it needs to change. If we are nominated as European Capital of Culture, Eindhoven and Brabant will become not just one of the most innovative regions in the world, but one of the most cultural and creative as well. Not just for ourselves, also for Europe. Thank you very much. Dat hier de artistiek leider van Eindhoven, culturele haardstad. En ja, hij roemde de proeftuin aanpak die ze daar tapast hebben. De combinatie van onderwijs en kunst en innovatie. 4 steden en de provincie die hebben hut aan Lutsen. Die hier een heel groot budget. We praten dan toch over een 130, 140 miljoen euro. 4 waar de gruste. For their work in the past period, we had the idea that we could share what is important for us. En dit is Ljouwert. Our bid is about the connection of people. People working bottom up on the relevant issues of these days. These issues are relevant for us in Leeuwarden, in Friesland, but they are also very relevant for the Netherlands and Europe. And that is strengthening the cooperation between people by art, connecting people crisscross all over Europe. And that working together has a goal, working on the sustainability of culture and nature, restore the relationship between city and countryside, and dealing with the diversity in Europe. I am very proud on our team. We work together. At this moment in Leeuwarden, there's a square with about 3,000 people waiting for the decision of the jury. And that shows that we have the support, that kind of support we can have all over Europe. We thank you very much for this opportunity. I apologize that we have made a lot of mistakes in the process, but we learned a lot about it. But there was one mistake I can restore at this moment. We made a fantastic bid book I'm very proud of, but that was about the content. But I'm also very proud about the cover of our bid book. It was made by one of our artists, Claude Jongstra, but the mistake was that we had forgotten to give to the minister the cover of the bid book. So I'm glad I can offer to the cover of our bid book. Thank you very much. Ja, weer Oets Westerhof en Vert Kroon, burgemeester van Ljouwert. En mevrouw Bussemaker, een tactische handig setje. Die krijgt nou nog eens een keer een bidboek, maar het originele omslag maakt het toch kunstenares Claude Jongstra. Ja, Bussemaker giet hier natuurlijk net hoor. Maar het valt er in Amsterdam in goeie hier. En ik hier op het plein, want dat is wel leuk. Oets Westerhof, die memoreerde nog even. Op het plein hier in Ljouwert, het gouverneursplein, staan 3.000 mensen in spanning afwachten. Well, ladies and gentlemen, en dit is the decision from the jury won't put Maastricht on top of the list, then we say it's just a recommendation. And if it's on top of the list, we say it's a wonderful decision from the jury. We will see what will happen. We did our best. Not only we as a team this morning, but also the 4 million people in our region, our EU-region, the city of Maastricht, with the people from the region of Aachen, region of Liège, the Deutschsprachige Gemeinschaft in Belgium, the region of Hasselt. All those people are anxiously waiting for the decision from today. Why? Not because we want to organize a cultural festival. Because of course we can organize a cultural festival. That's not a problem. Even in our region, it's difficult with the coordination, with the governance, with the finances, but the cultural event everybody can organize. But what we want to do, we want to bring a story to Europe. We want to show to Europe that never you live in a remote corner of Europe. You always can take the step to live in the heart of Europe. And that's what we want to show. We showed with our bid book, with our final application, I have it here, Europe Revisited. This is our story.
This is a story from Maastricht and from the Euro-region, to show that when you live in a remote corner in the Netherlands, in Belgium, in Germany, or wherever in Europe, you can shake each other's hands around you. Don't wait till the answer is coming from your capital. Because nowadays the answers are not coming from The Hague, Brussels, Paris, Berlin, wherever. The answers are only coming from your own neighborhood. So shake each other's hands. That's our story, Europe Revisited. 4 million people are waiting, and around 3,000, the same as in Leeuwarden, are waiting now on the Vrijthof Square. In the rain, today, not as sunny as it was when the jury came last Wednesday and when they saw 3,000 people smiling. 3,000 sun, because they got the possibility to work together, to do something together, to rehearsal together, to sing, to bake waffles, everything they did all together. And we want to give the opportunity to the Generation Maastricht, as we call them, the people who are born in 1992 or after that, the year of the Treaty of Maastricht. We want to give them the opportunity to have a better future. That's the story from Maastricht. That's the story from the Euro-region. That was the story this morning from our team. 20 million euro, ladies and gentlemen, is the budget from the city of Maastricht alone. 20 million people, 20 million euro in this period of time. That's difficult money. That's not easy to get that budget from your local people. That's not easy to understand for people that you need culture to make that bridge. But we explained it to them. We explained it all the time, 3 years long. Under the leading of Huub Smeets and Guido Wevers, we went to all of them and we told the story. And day after day, more people came to support this idea and this project. So that's what we did during the last 3 years, and we tried to explain it this morning to the jury. It was difficult. I must say, we are completely tired, our team. You could have a sleep last night. We are still tired because the jury didn't make us very easy. Not at all. Because it's not easy. It's not easy, but we know that it's a difficult thing, but we can handle it. And not only we can handle it, we have to handle it. We need to do it. If we don't get a ticket, of course, we continue the process. But it's less easy to do it. When you get the ticket for 2018, you have a wonderful thing to do in the next 5 years, till 2018, and we are sure we can show to Europe there is a future for everybody. Don't look to the bureaucracy. Don't look to all the other things that are coming from Brussels. Of course, also good things from Brussels, but all the directives that are coming. But look to what you can do yourself. That's the story of Maastricht, and that's the story of Maastricht and Euro-region. Thank you so much. En dat wie Onno Hoes, de burgemeester van Maastricht. Dat wie dan de laatste pitch van de treister die de goorblunden binnen. Waar die strijd om de culturele haatstad 2018.